PSV is gehuldigd voor het halen van de 24e landstitel. Nadat Ajax gisteren met 3-0 werd vernederd, ging de selectie vandaag op de platte kar voor een tocht door Eindhoven. Op het Stadhuisplein is de schaal getoond. Zo'n 100.000 supporters kwamen af op de huldiging van PSV. De aanklager van de KNVB heeft Sparta-spits Michiel Kramer voor 7 wedstrijden geschorst. Kramer kreeg rood toen hij zijn voeten liet landen in het gezicht van Vitesse-speler Alexander Büttner. Kramer heeft de schorsing geaccepteerd en speelt dus dit seizoen niet meer voor Sparta. Ook niet eventueel in de nacompetitie. Robin Haase is in de eerste ronde van het Masters-toernooi in Monaco uitgeschakeld. Op het gravel van Monte Carlo was de Rus Andrei Rublev in 3 sets te sterk voor Haase. En Hakim Ziyech lijkt klaar met Ajax. De sterspeler werd gisteren bij aankomst bij de arena geduwd door een supporter. Vandaag heeft Ziyech al zijn foto's in Ajax-shirt verwijderd van zijn Instagram-account. En dan nog onze poll. Wat denkt Nederland van West Ham United tegen Stoke City van vanavond? Nou, de voorspellingen liggen dicht bij elkaar. Vanaf nu zijn we er weer iedere dag met RTL Sport Update. Onze eerstvolgende uitzending is straks rond 11:30. Tot dan. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Toto Sportweddenschappen.